test even geluid. Hallo? Ja. Mensen, schiet hier op lauwvuur. Dan wil ik eigenlijk wel beginnen. Want ik heb hier vanavond iemand uitgenodigd dat hij beklaagd kan doen over goed Venlo. Wat is dit nou? Als we beginnen, dan zeg ik dat. En dan formuleer ik dat in een aanklacht. Oh ja? Oh ja? Ik dacht dat ik het tegen te vertellen had. En niet toe, en doe ook niet. En als we beginnen, dan zeg ik dat als we beginnen. We gaan er nou aan beginnen. Pardon. Als gij zo doorgaat met uw flauwekul, moet ik ook in actie komen. En dat is niet de bedoeling. Ik wil eerst de kat eens even uit een boom kijken. Waar zou die kat dan zitten? Ik zie van hier nog geen boom. En ook geen kat. En dan kan ze toch ook geen kat in de zak kopen? Maar waarom ijsbergen door? In de luchtpool. Godverdorie joh. Dus laat een officier maar beginnen. Inderdaad. En ik wil dan ook beginnen met onze zeer voor te stellen. Je hebt hem net al gehuurd met klagen, de openbare aanklager. Hij neemt mij de griffier, de man van de potlood. Tenminste, als ze niet met de pen schrift. Dan door de advocaat. Een echte linkmichel. Zo scherp en geslepen als een mens. Vrouw Justitia. Als mij. Ziende blink en hurende doof. Natuurlijk volgens Lucifer met zijn duivels. Die er weer voor gezorgd hebben dat wij weer een zitting kunnen halen. En dat natuurlijk ikzelf, hè. De officier van justitie. Zijn maar gerust een baas van dit stel. En grifiertje. Wat wil je straks zeggen wie ze boos beginnen? Nee, nou zeg ik dat niet meer. Want dan vult den openbare aanklager zich weer op zijn sterk getrooien. Nee, nou zit het maar fijn zelf. Ja, maar ik weet niet wat de griffier heeft afgesproken, dus ken ik dat eigenlijk niet. Dat doe ik wel. Ik wist wel dat ik tot u voor zult komen beklagen. En daarom heb ik het maar voor u opgeschreven. Hij kan ze net doen alsof het van dicht afkomt. Ik wil je hier naar voren laten komen een Pruis. Geen gewone Pruis, maar een echte Pruis van in Duitsland over de grens. Maar wat hij wil komen zeggen, dat weet ik niet. Dan laat hij maar eens naar boven komen. Zodat hij zijn zegje kan komen doen.
uit allen. Ik ben Janus Genoepel, uit de Wellese krant. De wet nog je zoon vond, wie wel een beetje van lol en plezier was. Maar de gemeente, oder die stadsplannen, die hebben een grote puinhoop van gemaakt. Die hebben alles vasthouden. Deze doet de burger niet op. Ik kan hem niet serieus nemen. Dan heeft ze zo'n geslepen verdediger die niks niet voor te hebben, jong. Als er niks anders werd, dan drukt ze die man een andere. Dan kan ik geen verdediging op baseren. Zie ze soms weer een kat zetten, dan kijkt hij ook maar weer uit de boom. Dan kunnen we tenminste wie er gaan. Herr Hannes, vallen Sie voort niet uit je cijfer. Wat zagen die? Wat zagen Sie? Ja, wie denn hier officier dat zegt, was zagen Sie? Ja, wie ik dat ook zagen? Wat zagen die? Ach, laat maar. Als je zo heel weet wat ik zeg, dan zal ik dat dan nog zeggen. Nog plank en soms ook klutsjes. Nu vind ik toch dat ik in actie moet komen. Want dat is water van de plank en klutsjes. Die man vroeg gewoon wat hij zegt en dan wordt hij stro voor de gek gehouden waar je niet tijd. Dat staat nergens op. Laat ik toch eens gewoon zijn verhoor laten maken. Wat is dat eigenlijk hier? Ik heb de ene in de potloer op. Volgens mij, wat hebben gewoon met zeggen, Een koffiepaten. Daar waren nog schöne Abayet, Wellen voor Paupok. Viele schöne Geschäfte zijn geschlossen. Oder sind die auch naar die Grenzen verlegt? Nee, aan die grenzen vind ik ze andere geschäften. Wiet uit de stad. Ik weet nog, bij de Zwijgenbrüder und die Gemüsehalle van de Mup, daar waren die Hölle los. Niet nur bij das Klassik hier in Steel, sondern auch in... Ich weiß noch, wie schön es war, ein Maike auf der Faust oder eine Pommes von Äpfelbier mit einer kleinen Vanille-Mayonnaise. Aber jetzt ist nicht viel zu erleben in die Stadt. Viele schöne Geschäfte sind geschlossen. Die halbe Stadt liegt platt. Luisteren Sie mal, Herr Hannes. Ik ben dat gegreep van dik binnen zat. Dat er niet zoveel zo leven is in die stad, komt door die vele arbeid die gedaan moet werden. Door vele firmen en zo. En dan kan dat wel een schijf geven. Kunnen Sie mir volgen? Ja, wohin denn? Ja, dat is beklopt. Maar mensen, ik zeg, de stad, die wordt zoen. En als het dan dadelijk ook allemaal gans kloor is, dan weten de mensen ook de Maaspoort weer te liggen. En de nieuwste van het SAS, door ook niet meer over te neulen. Tot nog toe vind ik dat Hannes in veel dingen gelijk heeft. Had je dat meer op die leven? Ja, zeker. Unglaublich ist das Stadt Venlo Werbung macht von Dingen, die nicht von Venlo sind. Habe Stern einquartiert, das Klosterdorf und jetzt auch noch das Hallenbad. Tegelen mit den Passionsspielen, Assen und Pferde mit den Kasteeltuinen. Und Bergen ist auch schon der Genuss mit ihrer schönen Camping. Nee, so und solche nicht zurück. Denn es heißt, klein aber fein, dafür brauchen wir nicht in Venlo zu sein. Ja, dan blieft ze toch toes. Want als ze heen kunt, om op die zitting ook nog mijn werk het klagen te gaan doen, ja, dan geeft ze me naar een munje. Het retailpark of het outlet center. En dan geeft ze domme alles afklagen. Maar hij wist er niet mee aan te komen. Wat ze nou heeft gedaan, is richtig scheisse. En ik weet wel dat bij u alles groter en beter is. Ja, zelfs de moel is groter. Maar van mijn werk, het aanklagen, die ze af. En door hem volgt de Hannes de Kerkeling. Moet ik ook nog eens zeggen.
Moet ik ook nog eens zeggen. Ik had al gezegd dat Hannes in grote en kleine geliefd had. De Maasboulevard ligt al zo lang op het schip. De halve binnenstad ligt leeg. Ze kunnen blij zien dat VOD terug is gekomen. De mensen werden een klinkende naam in de Blijstroot. En aangezien ik daar ook niks heb met Venlo, vroeg ik vrijspraak voor deze Duitse klokkenluier. Of moet ik klager zeggen, meneer de openbare aanklager?